De gemeente Goes moet miljoenen euro's terugbetalen aan inwoners van onder andere de wijk Manet. Goes liet bewoners onterecht betalen voor een regenwatersysteem. En verder in deze Zeeland nu. Eindelijk weer een marineschip aan de kade. En opnieuw vissers voor de rechter. Goedenavond. De gemeente Goes heeft inmiddels 3,2 miljoen euro aan bewoners van onder andere de wijk Manet moeten terugbetalen. De bewoners werden verplicht om bij de bouw van hun huis een regenwateropvangsysteem aan te schaffen en te gebruiken. Maar dat blijkt jaren later helemaal niet op die manier te mogen. Een regenwateropvangsysteem vangt regenwater ondergronds op, filtert dat water wat vervolgens gebruikt wordt voor het doorspoelen van de wc, het besproeien van de tuin en de wasmachine. Een prima klimaatbestendige manier om het tekort aan zoet water terug te dringen. Nieuwbouwplannen in Goes gingen gepaard met klimaatbestendige maatregelen. Zo werden de bewoners van de wijk Manet toentertijd niet aangesloten op het gasnet en werden ze verplicht om het regenwateropvangsysteem aan te schaffen. Dan hebben we het echt over 20 jaar geleden, zeg maar, toen dit begon, was het inrichten van duurzame en klimaatvriendelijke wijken, waarbij we het regenwater niet weg zouden laten lopen of het riool in, maar dat we het zouden opvangen voor hergebruik. En nou ja, dat was in die tijd een hele innovatieve gedachte. Ook in Friesland, in de gemeente Tietje-Extra-Deel, werden bewoners van nieuwbouwwoningen verplicht een dergelijk systeem aan te schaffen. Tot de rechter daar een stokje voor stak en de gemeente opdroeg om het geld aan de bewoners terug te betalen. Die beslissing heeft voor Goes nare gevolgen. Wij zijn naar de gemeente toegegaan met dit verhaal. En we hebben gevraagd van kunnen we samen zoeken naar een oplossing die voor de bewoners van de wijk Manet goed uitkomt. Dat zijn ongeveer 600 mensen en het mooie is dat we al iets van 96% ook naar tevredenheid hebben kunnen afhandelen. Uiteindelijk vind ik het resultaat is een 9,5 waard. De weg ernaartoe een 7,5. Dat is nog steeds een mooie voldoende, maar het heeft best lang geduurd. Wat is dan uiteindelijk het totaalbedrag geworden of wordt het uiteindelijke totaalbedrag? We zitten nu geloof ik op iets van 3,2 miljoen. Maar we verwachten dat het nog wel kan oplopen, want het is nog niet helemaal afgerond. We verwachten wel dat het naar maximaal 4 miljoen kan oplopen. Eigenlijk is het voor de gemeente een bittere pil dat een poging om klimaatvriendelijke investeringen op te leggen niet is toegestaan. En zeker voor het huidige college, want die hadden het hele plan natuurlijk niet bedacht. Dat is 5 of 6 colleges terug bedacht. En zij moesten rechttrekken wat er toen fout gegaan is. Op zich is het natuurlijk balen dat als je innovatief probeert te zijn, bewoners eigenlijk wil helpen en het klimaat ook nog eens een keertje wil helpen, dat dit dan gebeurt. De bewoners van Manet, wiens systeem als een zonnetje werkt, zijn spekkoper. Ja, zo zou je het kunnen zien. Hebben zij erover gedacht om het geld niet aan te nemen? Er is zelfs iemand geweest die schreef de wijkvereniging aan en die zei: zullen we met de gemeente op een akkoordje proberen te gooien dat ze van dat geld de huizen van de minima in Goes zouden isoleren. Dat was een mooie gedachte. Alleen je mag, denk ik, als individu niet beschikken over de portemonnee van al die mensen in de wijk. Gemeenten zijn er nu dus achter dat het verplichten tot aanschaffen van klimaatbestendige innovaties bij het afgeven van een bouwvergunning niet mag. En zullen dus op een andere manier vergroening en besparende maatregelen bij nieuwbouw moeten aanvliegen. De politie heeft de afgelopen 6 weken minder wapens gevonden in Vlissingen dan de periode daarvoor. Sinds half september fouilleert de politie preventief in bepaalde gebieden van Vlissingen naar aanleiding van verschillende schietpartijen. In totaal werden de afgelopen weken 19 messen gevonden, van zakmessen tot kleine dolken. In de periode daarvoor werden nog 25 messen in beslag genomen. De politie nam de afgelopen weken ook een klauwhamer van iemand af, net als vuurwerk en munitie voor luchtbuks. En zeker 10 mensen hadden gebruikershoeveelheden drugs op zak. De oprit van de A58 bij Arnhem-Muiden richting Goes is al heel de dag gesloten door een gekantelde bietenwagen. De bestuurder raakte daarbij niet gewond, maar de vrachtwagen blokkeert de weg. En de bieten lagen tot op het terrein van het tankstation bij de oprit. Gerard de Nooijen blijft nog zeker 2 jaar trainer van voetbalclub Hoek. De oud-prof uit Oostzoeburg heeft zijn contract verlengd tot medio 27.
Gerard de Nooijer is sinds afgelopen zomer trainer bij Hoek. En onder zijn leiding staat de ploeg bovenaan in de 3e divisie. En Hoek kan morgen winterkampioen worden in die 3e divisie als er gewonnen wordt van Meersen in Limburg, waar de wedstrijd ook wordt gespeeld. Het allernieuwste bevoorradingsschip van de Koninklijke Marine meerde vanochtend vroeg aan in Vlissingen-Oost. De Den Helder, want zo heet het nieuwe schip, heeft een flinke reis achter de rug vanuit Roemenië. Scheepsbouwer Dame heeft het casco daar laten bouwen en werkt het in Vlissingen af. En ook staatssecretaris Tuinman van Defensie stond vanochtend vroeg op de kade, want het is voor het eerst in 10 jaar tijd dat er weer een nieuw marineschip wordt gebouwd, na jaren bezuinigingen op Defensie. De aankomst van dit bevoorradingsschip is de eerste in een lange reeks nieuwe marineschepen die in Vlissingen worden afgebouwd. De marinebouw keert daarmee terug in Vlissingen. Met dit schip, wat je eigenlijk ziet, is de totale vernieuwing van de Nederlandse marine. Dus echt alle schepen gaan de komende 10 jaar allemaal vervangen worden. En waarom is dat? Omdat de wereld verandert en er is een hoop onveiligheid. En die marine die is hartstikke sterk en die moet ook afschrikwekkend zijn, zodat wij kunnen beschermen wat ons dierbaar is. Daarom zijn de afgelopen weken flink wat testen uitgevoerd tijdens de proefvaart. En dat begint simpel. Kan je met het schip ankeren? Doet de radar het goed? Is de navigatie, geeft die goede signalen? En vervolgens zijn er ook nog wat grotere proeven uitgevoerd. Waarbij je op volle vaart bochten gaat draaien. Dan gaat het schip beweegt enorm. Dat zijn echt spectaculaire testen. En door die testen wordt duidelijk wat er nog beter kan. We hebben bijvoorbeeld gecontroleerd of alle brandmeldsensoren goed detecteren als er rook is. En dan blijkt dat er een heel aantal niet reageerden. Dus daar hebben we een plan voor gemaakt en dan gaan we komende maand dat oplossen. En kleinigheidjes hou je altijd. Zo was er nog een probleempje met een vaatwasser. Die vaatwasser was inderdaad kapot. Dan moeten we opeens voor 160 man met de hand gaan afwassen en afdrogen. En als dat het belangrijkste is, dan denk ik, nou, dan hebben we het goed gedaan. Succesvolle proeftocht. Vlissingen krijgt zijn McDonald's. Een nipte meerderheid van de Vlissingse gemeenteraad is akkoord. Van tevoren was er veel discussie of zo'n keten wel past bij een gezonde levensstijl. En over verkeersdrukte en zwerfafval in de buurt. Er komt alleen geen grote gele M. Dit is een artist impression, want de mast mag straks maar 12 meter hoog zijn. De vestiging levert in Vlissingen zo'n 80 arbeidsplaatsen op. Het Zeeland Nazomerfestival kan in ieder geval 1 jaar doorgaan in afgeslankte vorm. De organisator van het festival verloor dit jaar al zijn subsidie van het Fonds Podiumkunsten. De provincie verhoogt nu eenmalig haar subsidie met $250.000. Daarmee kan er 1 locatievoorstelling komen, maar voor het muziekfestival op het Abdijplein is geen geld. Ondernemers op Schouwen-Duiveland maken ruim 100 gezinnen met een smalle beurs blij met een kerstpakket. Ze hebben geld bij elkaar gelegd om voor de 4e keer de actie Renesse Pakt uit te houden. Met het geld van de ondernemers stelt de plaatselijke supermarkt kerstpakketten samen, die dan door vrijwilligers worden ingepakt. We doen deze kerstpakkettenactie omdat we merken dat er veel mensen of tenminste een aantal mensen op Schouwen-Duiveland zijn die minder te besteden hebben. En in een decembermaand waarin toch veel luxe heerst in veel gezinnen, vinden we het leuk om die mensen ook een stukje luxe mee te geven. En ik zie achter me dat er heel veel mensen hard aan het werk zijn. Hoe heeft u zoveel mensen op de been gekregen? Ja, dat is mooi van Renesse, dat als je een oproepje doet, voor je het weet heb je 15, 20 mensen die komen helpen. Jarenlang handelden Zeeuwse vissers in zwarte vis op de vismijn in Vlissingen. Al in 2018 kwamen bij het Openbaar Ministerie de eerste aanwijzingen binnen dat niet alle vis in 1 keer gelost werd, maar dat vis werd achtergehouden. Het Openbaar Ministerie besloot tot vervolging over te gaan van bemanningsleden, vishandelaren en rederijen. En vandaag moesten 3 bemanningsleden voor de rechtbank verschijnen. Als vissers terugkeren van de zee moeten ze in 1 keer alle gevangen vis lossen. Op die manier kan die vis dan bijgehouden worden. Zo mag te kleine vis niet verkocht worden. Dat geldt ook voor vis die buiten het seizoen wordt gevangen. In 2018 krijgt het Openbaar Ministerie aanwijzingen dat verschillende Zeeuwse vissers zich bij de Vlissingse vismijn niet aan de regels houden en vaker lossen. Daarop wordt besloten om camera's op te hangen. Uit beelden van die camera's blijkt dat niet alle gevangen vis in 1 keer gelost wordt. De vissers houden een deel achter op hun schip. Deze vis wordt illegaal verkocht aan bijvoorbeeld restaurants. Op beelden is verder te zien dat grote hoeveelheden plastic zakken en kratten met vis in auto's worden geladen.
Het Openbaar Ministerie voert daarom op 13 april 2023 een hele grote controle uit, waarbij ook de kotters worden doorzocht. Daarbij vinden ze illegale vis in een verborgen ruimte. Uit chatgegevens op telefoons die in beslag worden genomen, blijkt dat verschillende schippers en bemanningsleden betrokken zijn bij de illegale vishandel. En bij de rechtbank in Middelburg staat collega Mark van Leijden. Mark, waarom vindt het Openbaar Ministerie het nou blijkbaar zo belangrijk dat die illegale vishandel wordt aangepakt? Nou, de illegale vishandel bedreigt namelijk de hoeveelheid vis in de zee. Daarom zijn er ook strenge Europese regels afgesproken. Als er dan illegaal gevist wordt, kan dat er zelfs voor zorgen dat bepaalde soorten zouden uitsterven. Daarnaast is er ook een economisch belang, want met die illegale vishandel wordt ook veel zwart geld verdiend en dat is concurrentievervalsing. Ja, vandaag stonden dus 3 vissers voor de rechter. Wat kregen ze voor straffen? Nou, dat varieerde van 60 tot 80 uur werkstraf. Daarnaast kregen ze ook nog voorwaardelijke celstraffen opgelegd. En degene die de langste werkstraf kreeg opgelegd bleek al eerder betrapt te zijn op illegaal vishandel. Toen kreeg hij een boete van €2000. Maar komen er nog meer vissers voor de rechtbank? In totaal komen er 13 bemanningsleden voor de rechtbank. En dat varieert van schipper tot machinist tot matroos. Nou, die moeten voor de zomer allemaal voor de rechter zijn verschenen. Maar daarnaast worden ook nog rederijen en nog een vishandel wordt vervolgd. En het Openbaar Ministerie is van plan om een in beslag genomen schip of meerdere schepen niet meer terug te geven. Dus zo staat ze nog wel wat te wachten. Mark van Leijden, dankjewel. Het was vandaag opnieuw bewolkt en koud met lage middagtemperaturen voor de tijd van het jaar. Rond het middaguur lagen de temperaturen zelfs maar net iets boven het vriespunt. En ook vannacht blijven toch de temperaturen boven het vriespunt. Het weekend wordt wel regenachtig, maar langzaam maar zeker kruipen de temperaturen wel toch iets omhoog. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog het uitgebreidere weerbericht. Morgen weer een nieuwe Zeeland Nu, dan ook weer met het weekoverzicht. En ik wens u alvast een heel fijn weekend.